Het was een belangrijk weekend voor Stef en Tamara Konings van het IJsselsteinse duo Prüfmar. Na de winst in de liedjesfinale van de Pielhaas in september wist hun liedje Gewoon omdat het kan door te dringen tot de halve finale van het LVK. In 3 halve finale rondes worden de 60 liedjes teruggebracht naar 20 finale nummers. En om daarbij te kunnen zitten zijn er stemmen nodig. Veel stemmen. We hebben zojuist stemmen verzameld voor het LVK. We staan in de halve finale van het LVK en we willen heel graag naar de finale toe. Dus we hebben met bijna 100 man jeugd zijn we het dorp rond gegaan en hebben stemmen verzameld. En hoe heb jij dit gedaan? Ja, ik heb samen met een vriend van mij kwam met het idee om via Facebook live te gaan. En ik heb een heel leuk idee. Ik wist niet zo goed wat ik me bij voor moest stellen. Dan hebben we hier eigenlijk in de huiskamer zoveel mogelijk telefoons verzameld en die op ons gericht. En met al die telefoons zijn we live gegaan, zodat we dan iedereen op Facebook live konden bereiken. En hebben we eigenlijk een half uur lang proberen stemmen te verzamelen. Nou, je kunt stemmen met je mobiele telefoon. Moet je even sms'en. Dan sms je naar nummer 4422. En dan typ je in LVK. Spatie 31, dat is ons nummer. Dan spatie. Ja, het is gewoon keileuk om te doen zo. Dus het gevoel in totaal is gewoon heel gaaf. En vooral als je hier met heel veel IJsselsteinse en heel veel jongeren dit samen doet, is het wel heel gaaf om te doen. Dus een goed voorgevoel, ja, ik heb sowieso gewoon een goed gevoel over. Uit de 5 Limburgse regio's gaan zeker 3 liedjes per regio door. Ook gaat de top 5 van de hoofdjury door. Uit de regio Noord-Limburg komen 17 van de 60 liedjes die meedingen naar een finale plek. Nou, de kans is niet heel groot, denk ik. Ik weet niet, het is heel moeilijk om dat zelf ook in te schatten. Er zitten ook echt oprecht hele goede nummers bij. Maar we hopen er natuurlijk wel op. En we hebben er nou op dit moment wel alles uitgehaald wat erin zit. Dus dat is, we hebben een heel goed, we kijken er heel goed op terug. Ja. Inderdaad, dat is hopen, stiekem wel. Maar de verwachting is, dus ik heb zoiets. Het zou heel vet zijn. Het is een verrassing. Het zou een verrassing, het zou een verrassing zijn, het zou heel mooi zijn. En als het niet is, dan is het niet. We hebben er inderdaad alles aan gedaan om het wel te proberen. Nu het seizoen langzaam begint los te barsten, is de agenda van Prüfmar al aardig gevuld. Hij is nu al druk. En stel dat we in de finale zouden komen staan, dan zal die nog drukker worden. Maar vooral heel erg gaaf, ja. Maar hebben jullie zelf het liedje gemaakt? Ja, we hebben hem, de tekst heeft Smam gemaakt, samen met Tamara en met Rob Poels, het Holthees. En zelf de muziek, geschreven, de melodie geschreven en hij is gearrangeerd door Frank Peters van de liedjescommissie hier in Venray. Na het live event op Facebook en de rondgang door het dorp werd er afgesloten met een barbecue voor alle hulp. En kan ook meteen het nagelbijten beginnen. Zaterdag 28 januari maakt L1 via een live radio-uitzending tussen 10 en 1 uur bekend welke liedjes de bühne van de LVK-finale op 10 februari in Heerlen mogen betreden. En samen met Bjorn en Mieke en Lisanne Arts zal ook Prüfmar zich in Hulsman bevinden om de uitslag af te wachten. De 4e halve finalist Goed Zat hoopt op de Haam in Veulen een van de reporters van L1 te mogen ontvangen.